Okay, yeah, Chase. Okay, yeah, okay. Yeah, steeds op mijn mind, ze playing mijn spijn. Yeah, Beatstars.com. Chase. Ja, ze playen mijn mind, zij is in mijn spijn. Zij is gedefined, ik is dan een rijn. Zij is hier en ik ga nu confide. Ik is terug en ik is dan een right. Ik pak nu die kaas en is ik dan breed. Zij is zo hier van zij playen mijn gate. Zij is hier op mijn leven, ik is dan gezegd. Kijk je wacht op, partij first bro. Ik is dan ook erg op een curse bro. Zij weer gaan nou op mijn nerves bro. Ik is dan terug en ik is dan ook gepast bro. Kijk je bij me aan de party van ik is dan ook gepast bro. Ik is terug en ik speel dan ook hier. Zij is dan niet en zij is dan zeker. Kijk je, ik ga nu dan nou nog op een dag een keer. Ik is terug en ik beat op mijn sier. Kijk je, zij wacht, ik is terug. Zij was de kracht, op die fucking brug. Ik is terug, pries op die first. Spurt hem goed terug, want ze smaakt dan gekust. Ja, ik is terug op die bus. Die nigger in het waar van mijn achterrug. Ik weet niet wat van aan die nigger in het praten.